toename van het aantal tandartsen niet wenselijk is. Tenminste, dat is de boodschap die in een persbericht naar buiten is gebracht door de Curaçao Dental Society. Die reageren op de bekendmaking van minister van Gezondheid Javier Silvania, die enkele weken geleden heeft aangegeven dat voortaan ook mensen die voor tandarts hebben gestudeerd en een papier hebben gehaald, maar niet in Nederland, dat die voortaan ook welkom zijn op Curaçao. Tot voor kort kon alleen mensen die in Nederland geregistreerd waren daadwerkelijk hier als tandarts komen werken. Dat is volgens de minister belangrijk omdat daarmee het aantal tandartsen kan groeien. Maar volgens de Curaçao Dental Society is dit niet wenselijk dat het aantal tandartsen zomaar gaat groeien. Jarenlang was er een bepaalde hoeveelheid van tandartsen op Curaçao. En omdat de bevolking nauwelijks gegroeid is, is het niet wenselijk om veel meer tandartsen op Curaçao te krijgen. En ook moet rekening worden gehouden met Curaçaose studenten die na hun studie graag willen terugkeren naar hun eiland. De Curaçao Dental Society wil dan ook dringend met de minister